Goedemorgen. Heel goedemorgen met Wil van Delft van het programma Delft is Blauw. Hallo. Hallo. Goedemorgen. Hallo, is er ook bij. Hey, even wat met de telefoon, denk ik. Twee leden van La Familia is het. Twee leden van La Familia? Ja. Oké. Okay. Onze dochter Belinda, die is er nu niet bij. Welkom hier in het programma. De reden dat we jullie hebben uitgenodigd vanwege het laatste single All Holy Night is een heel aparte uitvoering. Hoe is deze single tot stand gekomen? Nou, allereerst stond er een hele tijd het verlanglijstje van Carla. Ja. Dus ik heb nog wat tijd gehad. Kijk, wij zongen altijd wel dit lied natuurlijk ook bij kerstconcerten met begeleiding van... van andermans begeleidingsband of met dezelfde begeleider met de piano. Maar vorig jaar ben ik nu eindelijk eens een keer begonnen om een eigen arrangement aan te geven. En er waren nogal wat voorbeelden. Iets wat met die telefoon. Ik denk dat het de stil moet laten, want anders dan hoor je dat gerammel van die telefoon. Oké, okay. Ja. Is het zo beter? Ja. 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 Okay. Ja. Goed, oké. Okay. Goed. Ik heb daar dus in dat lied, zeg maar, gospel, pop en klassiek kunnen zetten. Yeah. En vorig jaar was hij eigenlijk al qua opname klaar, op het inzingen naar. Alleen ja, toen zagen we... Ik hoor zoveel, eventjes onderbreken, ik hoor zoveel luid. Ik ga u eventjes terugbellen, want anders dan misschien dat de verbinding beter is. Het is nu niet om mijn hand te horen. Hebt u een momentje, dan ga ik u even terugbellen. Ja. Oké, okay. Een klein momentje, een minuutje. Goed. Ja. Ik wacht, ja, kan gebeuren natuurlijk. Ja. Ja. Ja, met Paul. Ja, daar zijn we weer. Nu klinkt je beter. Ja, nu klinkt je beter. Ja, is wat allemaal met hedendaagse technieken. Ja. Maar goed, u was een verhaal aan vertellen. Dat laat ik u graag afmaken. Ja. Nou, vorig jaar is mij begonnen. Arrangement maken. Pop, gospel, klassiek zit erin. En we hebben het niet ingezongen, omdat we op het einde van het jaar zoiets hadden van... Ja, weet je, wat heeft het voor zin om nu nog een single uit te brengen in deze tijd? Nou ja, zoals gezegd... Niet wetende dat we er dit jaar nog steeds zo in zitten. Maar desalniettemin zijn we het wel gaan opnemen. En ik vind het eigenlijk wel heel bijzonder ook. Want het lied All Holy Night is natuurlijk overbekend. De tekst ook. Maar de tekst kwam in deze tijd nog dichter op ons af van jeetje. Het spreekt echt over deze tijd. Het is een hele profetische tekst eigenlijk. Want het All Holy Night, de heilige nacht, die peert zich natuurlijk vanwege het feit... Dat precies op dat moment, dat de nacht het donkerst is, dat daar het licht geboren wordt en in het verhaal van Jezus. Maar in feite praten we natuurlijk over de geboorte van de liefde. Ja. En dat is een tijd waar we in feite een beetje middenin zitten. Het verlangt, we komen steeds dichter in een donker stuk met alle toestanden waar we in zitten. Ja. En komen we er nog uit? Nou ja, we gaan het zien. Ik denk in ieder geval dat het een kosmische wet als het ware is dat zwart... Trek licht aan, zal op een gegeven moment zal het licht doorbreken. En dat is feitelijk waar het lied All Holy Night in de kern over gaat. Ja, maar eventjes voor de luisteraars die meeluisteren. La Familia, hoe zijn jullie uiteindelijk samengekomen? Nou, we zitten in een jubileumjaar, want we staan nu 10 jaar. 10 jaar geleden zijn we begonnen, tenminste we hebben een aftrap gedaan met elkaar... om mee te gaan werken in het programma Holland's Got Talent. En dat heeft ons geen windeieren opgeleverd, want we zijn daar goed uitgekomen in de finale ook. En daardoor zijn wij gewoon voor een groot publiek bekend geworden. Dat was precies onze bedoeling. Dus we hebben iets van 7-8 seizoenen theater gedaan. En toen zijn we even gestopt vanwege het feit dat Belinda zwanger werd. Dus die ging bevallen. En dat was in 2019. Nou, de rest weten we. Dus theaterseizoen hadden wij niet ingevuld. Nou, dat hoeft ook niet. Maar voorlopig zijn we ook niet in de theaters te vinden vanwege de volledige verschuiving op cultuurvlak. Maar dat is, de start geweest van destijds in het allerbegin Opera Familia. En we hebben de naam veranderd in La Familia, omdat velen dachten we alleen maar opera deden. En dat is niet zo. We zijn veel breder wat dat betreft. En dat schetst eigenlijk ook All Holy Night, want daar zit veel meer in dan alleen maar klassiek zingen, zeg maar. Ja.
ook een gouden album, de Populariteit Award 2012. Ja, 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 een tijdje terug alweer dus. Ja, populariteitsprijs, ja. Dat had natuurlijk heel erg te maken ook met de bekendheid die we krijgen door middel van het programma. Weet je, op dat moment is het een hype. En dan moet je dan wel zorgen of je weer zoveel publiek kan aantrekken via de tv. Dat is natuurlijk ligt meer voor de hand in het populaire genre dan onze eigen genre. Dus, ja. Goed, dan even een vraag aan jouw collega. Ja. Mag dat? Ik geef je Karel eventjes. Want ik heb hem niet op de speaker staan, dus dat is de uitzending maakt dat beter. Hier komt ze. Goedemorgen, welkom hier in het programma. Ik heb zojuist al een beetje uitleg gehad over La Familia. Hoe is het muzikaal wat betreft? Zijn jullie, als jullie, hoe moet ik dat me voorstellen? Je zit met z'n drietjes en dan wordt op een gegeven moment gebrainstormd over, ik noem maar iets, een bepaald nieuw nummer. Hoe gaat dat? Nou, dat komt eigenlijk altijd gewoon vanuit het hart. Hè? Net als wat Paul ook vertelde van met Oh Holy Night, daar had ik altijd al een verlangen om dat eens een keertje neer te gaan zetten. Zelf gezongen, ik heb eigenlijk in het verleden altijd erg klassiek. En ook mijn dochter, die vond het een prachtig nummer. Dus ja, dan ga je op een gegeven moment met elkaar besluiten, we gaan het gewoon doen. Maar we gaan het wel aanpakken zoals La Familia dat gewend is. En dus zo kan het, zo meestal ontstaat het zo. Het is niet uit de lucht gegrepen, maar meer vanuit het hart. Ja, maar dan op een zeker moment, ik heb het net ook aan jouw collega gevraagd, hè? Als je La Familia hebt, jullie hebben de theatershows, jullie zijn toch altijd met z'n drieën dan onderweg. Dat is toch een hele opgave, vind ik persoonlijk, of niet? Nou, vind ik niet hoor. Ik laat u het tegendeel zeggen. Ja, ik vind het heerlijk. Het is natuurlijk, zeker als moeder zijn, is het heerlijk om samen met je dochter gewoon überhaupt op te treden. Ja. Met je eigen man. Dus ja, wat dat betreft is dat gewoon heel erg fijn om dat te doen. Ja. En natuurlijk, we hebben allemaal onze dingetjes. Maar ja, omdat je familie bent, dan spreek je dat ook weer heel snel uit. En dan ga je gewoon vrolijk met elkaar verder. Ja. En nu staan we ook op een punt, hè, na 10 jaar van, oké, jongens, we gaan maar verder. Nou, we gaan sowieso verder met La Familia. We zijn onder andere ambassadeur van de stichting Wij voor Jou. En daar doen we veel projecten voor onder andere mensen met syndroom van Down. Daar hebben we allemaal prachtige liedjes voor geschreven om die mensen hun kwaliteiten in het licht te zetten. En ook via die stichting doen we veel voor oudere mensen, vereenzaamde ouderen. Dus dat vinden we heel fijn om te doen. We blijven natuurlijk met La Familia ook muziek maken. Maar we doen ook dingen los van elkaar. Dus zoals we hebben onlangs, Paul en ik, die hebben een lied uitgebracht. Dat heet Kom dan maar bij mij, speciaal geschreven voor deze tijd. Hè, om te zeggen van, jongens, laten we alsjeblieft de deuren en onze hart open blijven zetten voor elkaar. En respect hebben voor elkaars keuze. Dat we echt ervoor kiezen om niet in die polariteit te gaan zitten met elkaar. Ja. Dus daar is dat liedje, dat is half oktober is dat uitgekomen. En Belinda, die heeft een hele brede muzikale opleiding. Ja. Dus die zingt ook jazz, het is echt van jazz tot opera. Ja. En die heeft onlangs ook een nummer opgenomen samen met Johnny Rosenberg. Je weet wel, de familie van Rosenberg Trio. Een prachtige stemmige jongen ook. Een beetje à la Michael Bublé. En samen hebben ze White Christmas, hebben ze een nieuwe versie uitgebracht. Ja, prachtig ook. En samen met Johnny heeft als La Familia ook nog Buon Natale uitgebracht als kerstlied. Dus nou ja, weet je, we zijn lekker bezig. Ja. En, maar het liefst zo divers mogelijk, want dat vinden we fijn, weet je. Het is niet zo van, we houden niet van die vakjes van, oh, het moet speciaal dat of dat zijn. Nee, we zijn gewoon breed geïnteresseerd en dat wat we mooi vinden, dat brengen we naar voren. Ja. Ik lees een anekdote voor wat op jullie website staat van Tineke de Nooy, radiopresentatrice. Die schrijft, ik ben een fan van een warmte, geweldige stemmen en bovenal liefde. Ik raad iedereen aan een voorstelling van ze bij te wonen. Je zult er absoluut geen spijt van krijgen. Dit is uniek. Ja, wat lief, hè. Dat is een mooi. Ja, ik weet dat Tineke is een grote fan van het eerste uur al van ons. Goed. En we zijn ook regelmatig in haar programma geweest. Ja. Ook live natuurlijk daar gezongen. Ja. En mooi. Eventjes Paul nog, want we zien de tijd, anders komen we in tijdnood. Mag ik dat? Even kijken. Paul die was een stukje verder gelopen. Oh, maar ik kan hem... Dan ben ik bij jou. Nee, dan kan ik met jou. Ik kan met jou verder praten. Ja. Ja, dat ben ik. Hey Paul, daar is je dan weer. Paul, ja. La Familia, ik wens jullie... Hoe gaat het met de feestdagen? Zijn jullie gewoon met de feestdagen thuis?
Ja, een beetje tegen Willem Dank aan de ene kant. Want wij, normaal gesproken, treden we veel op deze maand. Maar ja, dat is niet alleen voor ons, maar voor hele collega's zo. Dat is ons verschoven of allemaal geannuleerd. Maar het staat nog wel gepland dat wij op kerstavond een kerstconcert gaan geven in de locatie op Hodenpijl in Schipluiden, dat ligt bij Delft. Maar dat hangt een beetje af van de verordeningen wat gaat worden, want anders wordt het een middagconcert. Dus we gaan het zien. Dus we hebben een paar nog staan, maar het is niet echt dat je over naar huis mag schrijven. En met de kerstdagen gaan we het warm en knus en ook met de familie. Okay. En met goede vrienden gaan we het vieren. Dus, ik vind de luisteraars die meeluisteren, dat is een mooie eigen website, www.lafamilia.nl. Ja, helemaal waar. Goed, okay. Dankjewel. We gaan hem draaien. Jullie allebei, heel hartelijk bedankt dat jullie vanmorgen live hier in het programma waren. En ik zou zeggen, heel graag kon ik zelf de single aan. Oh, Holy Night. Nou, ik zou zeggen, zet het hart open. Zo niet, dan breken we het wel met dit lied open. Luister en het hele fijne feestdagen. Houd warm met elkaar. En vooral, geef ruimte aan elkaar. Griet van Oh Holy Night. Jullie ook bedankt, hè? En fijne dagen. Goed. Graag gedaan. Ja, doei. Doei.